Gebrek aan kennis en eigen personeel zorgen ervoor dat gemeenten steeds meer extern personeel inhuren. Dat is niet alleen duurder, ambtenaren leren er ook nog eens niks van. Als iemand klaar is met zijn project, dan vertrekt hij met de kennis die hij opgedaan heeft in de gemeente Veren. En dat zou fijn wezen dat je het natuurlijk zelf houdt. En verder in deze uitzending. Goes is straks een natuurgebied rijker. En voetballen tegen een profclub blijft leuk, ondanks het geregel. Goedenavond. Zeeuwse gemeenten geven gemiddeld steeds meer geld uit aan het inhuren van extern personeel. Die externen voeren taken uit die om uiteenlopende redenen niet door het eigen personeel gedaan kunnen worden. De Tweede Kamer wil deze externe inhuur beperken, omdat dit personeel fors duurder is. Niet alleen het bedrijfsleven in Zeeland heeft moeite om vacatures in te vullen, ook de overheidsapparaten worstelen hiermee. Denk aan extra juridische bijstand, groenvoorziening of het simpelweg ontbreken van expertise voor grote projecten. Opvang Oekraïne, opvang asielzoekers. Nou, daar hebben we best wel externe communicatie, externe adviseurs voor nodig. Maar ook mijn collega René de Visser is druk bezig met het woningprogramma. Daar hebben we expertise voor nodig, die we soms niet in huis hebben en daarvoor wat in moeten huren. Omdat het werk toch gedaan moet worden, worden er zogenoemde externen ingehuurd. Op een jaarlijkse begroting scheelt dat soms miljoenen, want de externen kosten flink meer dan vaste krachten. Dat is altijd een nadeel inderdaad, een groot nadeel zeker. Ze zijn een stuk duurder dan onze mensen zelf in dienst houden. En het brengt meer nadelen met zich mee. Als iemand klaar is met zijn project, dan vertrekt hij met de kennis die hij opgedaan heeft in de gemeente Veren. En dat zou fijn wezen dat je het natuurlijk zelf houdt. Wij nemen wel kennis over, dus wij zetten ook in op ontwikkelen van onze eigen medewerkers. Om hen in de toekomst daar ook zelf voor aan de streep te zetten. Maar dat lukt niet in alle gevallen, dat klopt. In 2023 werd er door de Nederlandse gemeente gemiddeld 18% aan externe inhuur ten opzichte van de totale loonsom uitgegeven. In Zeeland gingen 5 gemeentes daar overheen. Met op kop Schouwen-Duiveland bijna 30%. We hebben een hoog ambitieniveau, de Raad heeft een hoog ambitieniveau. Dat betekent dat wij dat omgezet zien in veel grotere projecten in de samenleving. En dat doen wij als gemeente in eigen beheer. En daar hebben wij extra mensen voor nodig. 2023 was een lastig jaar voor Schouwen als het gaat om de externe inhuur. Die nam met maar liefst 11,6% toe. Ik moet wel zeggen, het staat 11% stijging. Daartegenover stond wel dat we daar 3 miljoen van overhielden. Van de totale 8, dus ook niet alles hebben ingezet wat op dat moment geraamd was in de begroting. Gemeente Veren zit al tijden boven de 20%, maar wist afgelopen jaar de externe huur enigszins terug te brengen. Daar hebben we ook een recruiter voor aangetrokken, dus om die specialistische functies te zoeken, te vinden en in te vullen. En dat lukt ons redelijk goed. Dat is de daling van 5% van 22 naar 23. Ooit in 2010 werd er afgesproken om de externe huur te beperken tot 10% van de totale loonsom. De zogenaamde Roemernorm. 3 gemeenten in Zeeland weten die norm te halen. De Tweede Kamer nam vorig jaar een motie aan om die norm toch echt weer in ere te gaan houden. Maar wanneer die Roemernorm niet wordt gehaald, volgt er geen enkele consequentie. Ik denk dat elke gemeente moet kijken naar gewoon zijn externe inhuur en om het zo laag mogelijk te maken. Want elke euro die we uitgeven is een euro aan van onze inwoners. De aangenomen motie is een moedige poging om de kosten voor de externe inhuur terug te gaan drijven. Maar hij lijkt meer gericht op de ministeries dan op de gemeenten. En als er sowieso geen stok achter de deur is, kun je je afvragen hoe effectief deze motie nu eigenlijk is. Zeeuwse boeren hebben de afgelopen maanden miljoenen euro schade geleden door wateroverlast op hun akkers. Dat blijkt uit een enquête van de ZLTO. Vooral aardappeltelers hadden veel last van de overvloedige regen. Daarnaast gingen er ook veel suikerbieten, mais en gras verloren. Het gemiddelde schadebedrag ligt tussen de 30.000 en 40.000 euro per bedrijf. Nog meer nattigheid, want de eerste dag van City of Dance gaat niet door. Het dancefestival net buiten Middelburg, hier op zonniger archiefbeeld, zou vandaag beginnen. Maar de vele regen gooit roet in het eten. Door de drassigheid van het terrein is het niet verantwoord publiek toe te laten. Het festival begint nu morgen. Het normaal gesproken 3-daagse festival is zondagavond afgelopen. Vandaag zou het festival gratis toegankelijk zijn.
Nog een kleine 2 weken en dan neemt het Zeeuws elftal het op tegen de profs van eredivisieclub NAC uit Breda. Een uitdagende en leuke wedstrijd voor de Zeeuwse voetballers. Maar voordat de bal daadwerkelijk rolt, moet er nog wel het een en ander geregeld worden. En daar hebben het bestuur van het Zeeuws elftal en gastheer Capelle de handen vol aan. 3,5 centimeter. Daar moet nog een centimeter af. Want NAC wil dat het 2,5 centimeter is als hier voetballen. Dus we moeten de robot nog een beetje bijstellen. Maar dat komt goed. Want voordat er een profclub op het veld van Capelle staat om tegen het Zeeuws elftal te spelen, zijn er heel wat voorwaarden waaraan voldaan moet worden. Ja, dan moeten we veel regelen. Dan moeten we zorgen dat het veld goed is. Want dat vind ik ook belangrijk. Dat er 2 kleedkamers voor NAC zijn, 2 voor het Zeeuws elftal. Dat je hier ook 1000 of misschien wel 2000 supporters kan bergen. Dat die allemaal koffie en een biertje kunnen drinken. Dat er toiletwagens zijn. We hebben veel afstemmingen ook met de organiserende vereniging, in dit geval Capelle. We doen daar een beroep op de vrijwilligers die ze daar hebben voor de toegang, voor de catering, voor de EHBO, voor de veiligheid, voor de verkeersregelaars. Ja, is eigenlijk te veel om allemaal op te noemen. Ben je trots dat NAC Breda komt? Ja, wel. Want toen Jon Herselman en de mensen van het Zeeuws elftal het vroegen of het in Capelle kon. Toen was NAC nog keukenkampioen. En toen dachten we, dat is leuk. Daar gaan we wat van maken. En ja, nu ze nog gepromoveerd zijn, is het natuurlijk helemaal extra leuk. Bij het organiseren van zo'n wedstrijd hoort ook een flink kostenplaatje. Capelle en Zeeuws elftal dragen die kosten samen. Ja, dat zit soms ook wel een risico aan, hè? Want om zo'n BVO naar Zeeland te halen, daar zit ook een prijskaartje aan. En dan moet je echt denken aan getallen met 4 nullen. Dus daar zit een soort financieel risico aan. Ook de organisatie eromheen. Dus je bent afhankelijk van sponsoren die we daarin hebben. Van de catering die daar zo op zo'n dag is, maar ook van het aantal toeschouwers wat er komt. Dus wij hopen ook deze keer op een mooi aantal toeschouwers. Zeker omdat het een club als NAC is, wat toch dicht bij Zeeland verbonden is. Ja, ik denk zelf nog wel eens van, zouden we pallets moeten halen, zodat voor als er meer dan 1000 mensen komen, zodat ze niet allemaal achter elkaar staan. Dus dat hebben we nog niet geregeld, want de voorverkoop loopt, dus dan hebben we een indruk hoeveel mensen er komen. Dus ja, we zijn daar toch wel met een mannetje of 5 heel veel mee bezig. En dadelijk neemt dat toe naar 25 man op de dagen dat het aan de orde is. Het zal dit jaar bij 1 wedstrijd van het Zeeuws elftal blijven. En dan maar hopen dat we op 23 juli meer van dit soort goals zien van het Zeeuws elftal. Het dominees-echtpaar dat is veroordeeld voor het mishandelen van hun kinderen gaat in hoger beroep. Het stel woont nu in Oudorp, maar de man was tussen 2008 en 2011 dominee bij de hersteld hervormde gemeente in Arnhem-Muiden. Volgens de rechtbank was geweld onderdeel van de opvoeding door het stel. De kinderen werden onder meer gewurgd en geslagen met pannen. 6 van de 8 kinderen deden aangifte tegen hun ouders. De provincie komt met een actieplan om de geluidshinder in huizen terug te dringen. In bijna 150 huizen in Zeeland horen de bewoners te veel lawaai van de straat of weg waaraan ze wonen. Volgens de provincie is dat aantal de laatste jaren toegenomen. Onder meer door de toename van het zware verkeer en omdat huizen te dicht bij provinciale wegen werden gebouwd. Volgens de wet is de provincie verplicht om te kijken wat ze tegen de herrie kunnen doen. Graafmachines en tractoren zijn druk in de weer om deze landbouwgrond ten noorden van Goes om te toveren in nieuwe natuur. Het spiksplinternieuwe groen, ter grootte van 21 voetbalvelden, wordt op het al bestaande natuurgebied Oosterschengen aangesloten. Ja, we hebben deze grond aangekocht van een landbouwer die is gestopt. En dat gaf voor ons de kans om hier nieuwe natuur te creëren. Zogenaamd vochtig hooiland, waar allerlei orchideeën, maar ook allerlei vogels straks weer kunnen gaan gedijen. Hoe ziet het idealerwijs er straks uit? Nou, het leuke is dat de natuur een klein stukje dichter bij de stad Goes komt te liggen. We staan hier langs een wandelpad. Nou, dit was het voormalig landbouwgrond en het natuurgebied hier achter me komt dus richting de stad. Dus straks kunnen mensen hier vanaf het wandelpad bruine kiekerdieven zien, kievieten, grutto's, maar ook orchideeën vanaf het pad. En wat vindt u als boswachter zelf daarvan? Ja, voor mij is het echt een opsteker. In de tijd dat de biodiversiteit, echt de soortenrijkdom aan planten en dieren onder druk staat, is het echt wel een opstekertje voor de natuur. En weer of geen weer, de werkzaamheden in het natuurgebied moeten in september klaar zijn.
Het was vandaag een ronduit gure, natte en koele dag voor de tijd van het jaar met maximaal 16 graden. Vanavond en vannacht gaat het iets minder intens regenen, maar morgen herpakt de regen zich om in de middag dan weer plaats te maken voor meer zon en wat hogere temperaturen rond de 18 graden. Wel komt er een stevige wind te staan, windkracht 6. Zondag belooft een betere dag te worden. Ja, eerst zien, dan geloven. En weet je nou niet meer wat je moet doen tijdens deze zomervakantie? Bij ons online een artikel met tips hoe deze dagen toch nog een beetje een zomergevoel te krijgen. Te vinden op onze site en in de app. Ik ga in ieder geval een mooie herfsttafel maken dit weekend. Voor nu een hele fijne avond, een goed weekend. Graag tot morgen.